Goedenavond, het is zondag 15 december. Dit is Zeeland Nu met het nieuws van vandaag. Al 13 jaar verkoopt Michael Harten met het grootste gemak de Zeeuwse theaters uit met zijn eindejaarshow. Maar toch gieren voor elke voorstelling weer de zenuwen door zijn lichaam. Ik kom er niet vanaf. Altijd weer. Ja, iedere voorstelling ook. Maakt niet uit welke het is. Maar zodra ik op dat podium sta en ik ben begonnen, ben ik er ook vanaf. Volgens mij, als je niet gespannen bent, ben je misschien wel onverschillig. En ik denk dat je nooit onverschillig op een podium moet gaan staan. En met al 13 jaar een vaste plek in de programmaboekjes is zijn eindejaarsshow inmiddels een Zeeuwse traditie geworden. Dat is hartstikke leuk natuurlijk. Ik hoor het ook wel om me heen. Van, we gaan ieder jaar met de fietsclub en met de familie en het hoort erbij. Eind van het jaar, dan moeten we er naartoe. Ja, hartstikke leuk. Geeft ook een beetje saamhorigheid en zo. Een beetje, ja, vind ik ook wel leuk. Maar waar hij de grappen met het ogenschijnlijk grootste gemak uit zijn mouw schudt, is hij nergens zonder zijn rituelen. Zo meteen even heel hard muziek draaien. En dan wil ik dat het stil is, zeg maar. En voordat we opkomen doen we altijd een groepshug en even elkaar aanmoedigen. En er is er altijd wel een die bedenkt het woord van de dag. Het woord van de dag? Het woord van de dag, ja. Handbaldames. Volop spanning vanmiddag in sporthal De Stengen in Henkensand. Leden van handbalvereniging Orion keken naar de WK-finale van de dames. Die in Japan wisten te winnen in de slotseconde van de Spaanse dames. Wereldkampioen. Maar het ging allemaal niet vanzelf. De wedstrijd was bloedstollend spannend. Ik als een hele zwakke periode gehad hebben in de tweede helft. Maar ja, dan op het einde deze spanning, deze ambiance, geweldig. Wat een knokmeiden. Geweldig. Het was geweldig. Het was een super spannende wedstrijd. En we zijn hartstikke blij dat ze gewonnen hebben. Verdiend. Bij Orion hopen ze nu dat de handbalsport weer wat populairder wordt. Ze hebben niet voor niets een team uit de competitie gehaald omdat ze niet genoeg spelers hebben. Ja, we hopen natuurlijk dat dit veel doet. Hè. Het leeft enorm op de Nederlandse media en in heel Nederland eigenlijk. Dus we hopen dat het handbal alleen maar goed doet. Dat hoop ik echt enorm. Want ik vind dat er op dit moment gewoon te weinig aandacht is voor wat ik vind de mooiste sport van Nederland. Kerstmannen en kerstvrouwen, groot en klein, liepen gisteren door het centrum van Middelburg. Ze deden mee aan de eerste Santa Run van de Rotary Club Middelburg en het plezier straalde er vanaf. De opbrengst van de 3 kilometer lange tocht wordt verdeeld tussen de stichting Ambon en de Voedselbank. Die kunnen allebei €5.000 tegemoet zien. Morgen in het evenement van de week een uitvoerig verslag van de Santa Run in Middelburg. Johnny Hogeland is vierde geworden op het Europees kampioenschap beachrace in het Franse Duinkerken. De Zeeuw die tegenwoordig een pension runt in Oostenrijk is voor vakantie in Nederland en is weer fanatiek aan het fietsen. Toen ik 85 kilo was dacht ik van ja, dit wil ik ook niet. Dus toen ben ik weer rustig begonnen en dan als ik eenmaal bezig ben dan blijf je toch heel fanatiek en dan wil je toch weer... Geef je toch weer hard en dan, dat verlies je waarschijnlijk nooit. Het zat in de eerste kilometers niet mee. Door een valpartij kwam hij in de derde groep. Maar kon verder in de wedstrijd naar voren rijden. Uiteindelijk werd oud-ploeggenoot Ivar Slik Europees kampioen voor de Belgische prof Timothy Dupont. Hogeland greep net naast het podium. Doel heb ik niet echt. Ik wil gewoon fit blijven. Af en toe van die wedstrijden rijden vind ik leuk. Combineren met familie en vrienden bezoeken in Nederland. Dus dat is prima zo. En verder was er waterpolo. De Zeeuwse Kust uit Vlissingen speelde de topper tegen DZT 62 uit Deurne. Het is een gelijk opgaande wedstrijd. Dit is de 3-3 van Wouter Stap van DZK. Dat speelt met de witte caps. Maar in de tweede helft draait DZT uit Deurne het dus om. Hier is de 8-8 in de maak. Een doelpunt van Dirk Filipina. DZK speelt een slecht derde kwart waarin ze de wedstrijd uit handen geven. Maar in het slot van dat kwart komen ze toch weer op voorsprong. Bas van Houwelingen met de 9-8.
En in het laatste kwart wordt de wedstrijd dan definitief naar zich toe getrokken. Lennart Bril bepaalt hier de eindstand op 13-8. Voor een uitgebreide samenvatting en reacties kijk je straks naar Omroep Zeeland Sport. Met daarin ook aandacht voor Antoine Tolhoek, de wielrenner uit Ierske. Hij kijkt terug op zijn jaar 2019 met dieptepunten. En natuurlijk het absolute hoogtepunt, een etappe winnen in de Ronde van Zwitserland. Toen ik de laatste 200 meter opdraaide en toen ik voelde van ik ga hem gewoon hier winnen. Ja, dat gevoel dat blijft me wel bij en dat zal me ook nooit meer ontgaan, denk ik. Dat is echt een moment wat je denk ik nooit zal ervaren als je het zelf niet hebt ervaren. En ja, dat was echt het mooiste moment in mijn carrière tot nu toe. Een prachtig begin van de dag was het, met heldere lucht, maar wel met direct veel wind. Het was al meteen 8 graden, maar de wind op de Oosterschelde verraadt hier toch wel enige kou. Morgen is er minder wind, maar dan is er kans op wat regen. Straks meer daarover. En het weerspreukje zegt: zitten de pluimen aan het riet, het is nog nazomer en geniet. Vanavond al wat minder wind en het is vrij helder. Vannacht is er maar windkracht 2 tot 4 en op zee nog windkracht 5 uit het zuiden. Minimumtemperatuur rond 5 graden. Morgen beginnen we met wat zon, maar er is al vrij veel hoge bewolking en die neemt ook toe. En in de middag is er via Zeeuws-Vlaanderen kans op wat lichte regen. Dat zal uiteindelijk ook Schouwen-Duiveland gaan bereiken. Maximum 9 graden en een zwakke tot matige wind. Dinsdag is het rustig, in de nacht en ochtend is er kans op mist. In de middag zijn er zonnige perioden en dan kan het zomaar 11 tot 13 graden worden. En dinsdagavond is er kans op een enkele bui. Woensdag staat er een zuidwestenwind en dan wordt het 8 en 9 graden. Het is nog wel droog. In de loop van de donderdag en vooral de vrijdag lijkt er toch wat regen te komen. Tot zover nieuws en weer van deze zondag. Ik wens u nog een hele fijne avond.